Limburgse dierenasielen zitten dit jaar bij het begin van de zomervakantie voller dan ooit. Een van de redenen is dat vele honden en katten nergens terecht kunnen als hun eigenaars op vakantie gaan. Ook in het dierenasiel van Sint-Truiden worden bij het begin van deze vakantie heel wat vondelingen binnengebracht. We hebben de laatste tijd veel vondelingen. Nu worden ze ook wel terug opgehaald. Ook. Nu, het probleem met onze vondelingen is meestal dat de honden niet geschipt zijn. Dus dan kunnen ze ook niet terug naar de eigenaar. Maar de meeste mensen die toch hun honden kwijt zijn, komen erachter zoeken. Nu, bij ons is het altijd een aan- en aflopen. Dus het is niet omdat het meer vakantie is dat er meer honden zo direct bij komen. Maar het is gewoon continu. Dus dat blijft, daar zijn zo geen periodes meer aan, gelijk echt jaren geleden, zou men kunnen zeggen. Heel wat dieren die binnengebracht worden, zijn niet gechipt. En toch is dit verplicht. Soms tot 50% van de dieren die er binnenkomen zijn niet geschipt. En dat is dus echt we begrijpen het niet, dus het is een heel gemakkelijke handeling. Het is verplicht bij de honden sinds 1998, dus vanaf september wordt het ook verplicht voor de asielen voor katten. Wij doen het hier al voor de katten sinds 3 jaar, dus automatisch. Maar ja, daar is nog veel werk. Dat is nog veel werk. Ook voor mensen die binnenkort op vakantie gaan, heeft Lien nog enkele tips. Ik zou zeggen, dus bespreek op tijd, als u weet wanneer u op vakantie gaat, waar de hond terecht kan. Dus bespreek een hondenpension, bespreek een oppas, een dierenoppas, iemand die aan huis komt. Bespreek op tijd met familie, weet ik veel, dus waar de hond kan opgevangen worden. Of de kat natuurlijk ook kan opgevangen worden. Als de mensen weggaan, bijvoorbeeld met een huisdier, ziet dus dat vooral de chip in orde is. Dat het paspoort, dus het Europees paspoort, met inentingen en zo ook volledig in orde zijn. Dat de chip ook geregistreerd staat op de eigenaar, de naam van de eigenaar. Dus natuurlijk, en niet op de vorige eigenaar moesten ze die hond overgekocht hebben. Dat ze ook alle medicatie mee hebben. Dat ze ook een leibandje of iets aan de hand kunnen hangen, waardoor altijd het telefoonnummer, het internationaal telefoonnummer van de eigenaar opstaat. Dus als de hond ooit eens wegloopt, dat ze die terug kunnen vinden. Idem voor de kat. Laat uw kat chippen voordat ze naar het buitenland gaat. Ook met een boekje erbij. Ook misschien met een halsbandje met een naam of een telefoonnummer erbij ook. Moest het ooit weglopen, dat men dat toch direct de eigenaar kan terugvinden.